Hey mensen van Officieel Onzin Kanaal, mijn naam is Steven Otterhout. Vandaag doen wij Minecraft Pixelmon. Het is een hele tijd geleden dat ik dit gerecord heb. Voor jullie misschien niet dat het op Officieel Onzin Kanaal is gekomen. Maar ja, who cares? Nou, ik een beetje, maar ja. We doen vandaag dus weer Pixelmon. Ja, maar dat heb je net ook gezegd. Ja, werk ook nu wel. Maar, wat wij vandaag gaan doen. Wij gaan vandaag een huisje bouwen. Ja, had je dat een paar afleveringen eerder kunnen doen? Nee, dat had ik niet kunnen doen. Nee, dat had ik niet. Dus, wij gaan vandaag Pixelmon een huisje bouwen. Lijkt me leuk. Alleen moeten we eerst even de juiste plek vinden. Ja, oké, maar even kijken. We hebben genoeg hout gekregen van Ronald, dus daar kunnen we straks wel iets mee doen. We hebben nog 10 obsidian. Oh ja, we hebben de vorige part, zijn we gaan minen. Ja, dat is dat geluidje. Een red sheepskin. Oh, wacht. Dat is dus nog steeds Australisch. Ik heb mijn Minecraft steeds op Australisch staan. Oh, wow. Joehoe! Oké. We gaan dus beginnen. En ik wil jullie vast al één ding even zeggen. Mensen, ik weet dat jullie allemaal kijken voor Pixelmon. Dat jullie dat een geweldige serie vinden om naar te kijken. Maar toch vraag ik jullie, probeer de andere series ook alsjeblieft uit. Het helpt ons enorm. Als je serie niet leuk vindt, daar kan ik even niks doen. Maar als je niet geprobeerd hebt om te kijken, ja, dan ben je niet waard. En mijn Skype gaat af. Oh, Jasper die praat tegen me. Ja, ik zet me even op niet storen, Jasper. Want ja, ik hoor zijn achternaam, zeg maar, doe ik niet. Maar we gaan dus met lekkere verder, yay! Oké, maar we gaan gewoon het bos in. En ook al heeft Ronald tegen mij gezegd dat ik bij hem moest wonen. Maar ik ben prima een jongen die voor zichzelf kan zorgen. Een Voltorb. Ja, een Voltorb. Precies een Pokémon die ik wel grappig vind. Maar niet mijn smaak op dit moment. Ik heb nog steeds dezelfde loot. Ik heb nog mijn Monforno en mijn Clefairy. Blah. Hey, een Pikachu! En een Nidorino. Interessant. Let's try it. Oh, ga maar lekker dansen. Dansen. Aha. Dansen, jongen. Sorry. Oké, dan kon ik die laten. En dan doen we dit. En dan zit hij in level 23. En dan gaan we die... Oeh, Pikachu's. Oké, dan pakken we deze Pikachu. Oké. Go! Abuse match punch en je bent nu zeggen paralyzed. Ja, hoe wist ik dat toch? Flame wheel! Electrobal? Flame! Godsamme. Flame wheel als de malle. It's very effective. Nou, ik keer flame wheel. Netjes, die is dood. Ja, die is dood. Ja, we gaan een loodgieter. Oké, dat is gewoon echt slecht. Oké, dit. Nee, die kan vast ook normaal aanvallen. Dat wil ik liever voorkomen. Tenzij we can try it. Gligar! Go for it! Pikachu, niet rennen voor je zondes. Niet rennen. Kom maar, Pikachu. Hey, Pikachu, hallo. Gligar! Zo, en ik heb nog steeds mijn Gligar. Nu hopen dat hij me niet dood kan maken. Faint attack. Ik hoop dat hij alleen maar van die aanvallen kan. Zoals, nou, elektrische aanvallen. Dan heb ik echt heel veel geluk. Oké, faint attack als de mannen Gligar. Oh, hij heeft echt alleen maar elektrische aanvallen. Komt hij nu al met zijn quick attack, dood. Ja, dacht ik al. Hey, wat hoorde ik daar? Ding ding. Acrobatics heeft, daar heb ik niks aan. Oké, heeft hij wat laten vallen daar? Ik zweer dat ik daar stuf hoorde. Waar is dat spul? Heb ik het? Nee! Was dat stuff wat Pikachu heeft achtergelaten? Ach ja, verloren stuff. Iemand anders vangt het wel. Of vindt het wel. We gaan de cave. We gaan niet caven. We gaan op zoek naar een berg. Gevonden. We gaan op zoek naar het einde van de tunnel. Het is best wel een mooie tunnel, maar ik heb al genoeg gemined. Hoeveel kool heb ik? 25. Goed genoeg, maar ik neem deze kool nog even mee. Hoppakee, want die kool die wou ik gewoon hebben. Ik heb nog hier andere Pokémon, want ik had nog steeds gezegd, ik ga een Mamoswine vangen. Ook al krijg ik echt een fuck logic van Ronald over me. Birds, I don't care. Nu moet ik wel de hele tijd naar spawn toe lopen en mezelf dood laten gaan. Ja. Yeah. Is niet fijn. Waar gaan wij heen? Ik weet niet waar ik heen wil. Ja, technisch wil ik wel graag een oceaan over, zodat ik Ronald wel zoveel mogelijk kan vermijden. Zit ze niet aan mijn stuf de lucht.
Mooi zo. Oké, go, go. Hey, is dit... Oh, dit is een Pachirisu. Wow, dat is echt voor het eerst dat ik die naam weer zeg in sinds tijden. Pachirisu, you're the mine, Pokémon. Nee. Faint attack. Ja, Gligar. Gligar, mooi zo. Je hebt al een Pikachu verslagen van 38. Deze sla je ook. Zie je? Goh, ik geloof in jou, dan komt alles goed. We moeten ook even binnenkort echt op jacht gaan naar Pokéballs. Zodat we Pokéballs kunnen maken. Of echt voor de materialen voor Pokéballs. Nou, we hebben iron er genoeg van, maar... Kijk, ik moet van dit iron, moet ik al een hammer maken. Nou, kan ook van een cobblestone, no worry. Maar, we kunnen ook... Of we moeten hier ook nog zo'n anvil geval van maken. Dat is juist het probleem. Oké, komen we uit op zee. Tentacool, zie ik allemaal al staan. Hebben ze dat nu ook veranderd? Ja, ze hebben de particles ook daarvan van. Dus of de effecten daarvan. Met daar Magikarp. Maar ik wil toch wel de oceaan oversteken als het kan. Ja, Tentacool, we weten nu wel dat je graag mee wil. Ik wil je best meenemen. Maar ik heb geen pokeballen voor je, dus dat wordt nogal lastig. Ja, nu maar je mond. We weten nu wel. Oké, varen. Niet op die Magikarp. Niet op die Magikarp. Oké. We gaan rechts door die gaat. Kom op. Hé, kom op. Sturen. Hoe stuur je zo'n ding? Hoe bestuur je een boot? Ja, met pijltjes. Maar dat werkte dit keer niet. Nee. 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 Is not good. Zijn not good. Nee, gewoon niet. Nee. Nu eens kijken wat... Een Rhydon. Even kijken welk level. Ik wil hem... 44 vermijden. Rennen. Ik wil hem vermijden. Moet ik weer naar hem toe gaan. In Aaron. Die kan... Daar kan ik nog wel tegen vechten. Ja. Kom maar op met je muziekje. Even dat muziekje uitzetten. Zo, muziek is uit. Dan zorgen jullie anders moet ik de hele tijd... Zo hard erop praten, daar heb ik ook geen zin in. En dan krijg ik, komt mijn moeder straks boven zo van... Oh, nou, jij moet zelfs uit. Ik zie daar een vlam. Dat is een Monferno. Gezellig. Hé, hey, wacht, als dit een eilandje is... Nee, dit is geen eiland. Als het wel zo was, dan hadden, wist ik waar we een eiland hadden. Waar we ons huis gingen bouwen. Oh, daar hebben we daar Monferno. Hallo, Monferno. Ik wou nog zeggen, zo rustig langs jou gaan, dat je mij niet zo op zou merken. Nou, gaan we vechten? Oké, nu ga je dood. Laatste keer. Zie je, nobody can kill my Monferno. Behalve een steensoort en een watersoort, en dan hebben we weer een Raticate. In de vechten, ja. Dat zag ik. Ik zag die Raticate erin vechten. Oh, dit heb ik echt altijd. Ik weet nooit de plek waar ik wil bouwen. Vervloekt. Dit is niet fijn. De vorige keer bouwde ik gewoon mijn huis in de middle of a swamp. Ja, eigenlijk moet ik niet op gaan zoeken naar standaard plekken. Hé, hey, een Vibrava. Hé, hey, Vibrava. Hallo. Oké, rennen. Oh nee, we worden achter... Niet achterna zitten. Camperet zie ik daar al. Trapinch. Een Clefairy, wat nu een Clefable is. Oh. Weet je, ik had die Clefairy die gehoord. Ik ga gewoon al een Pokéballs eruit halen. Clefairy. Wat een lelijke Pokémon is dat. Ja, ik zit er mee opgeschreven. Zie je, ze zit hem achterna. Oh, Gligar. Ah, Gligar komt wel terug. Wacht. Oh, ik dacht al, you retrieved Gligar. Ik dacht van, waar is die? Die achtervolgt me gewoon. Ja. Kom op, lopen! Lopen met je Minecraft dingen. Is dat een... Pharaoh. Wat doet een Pharaoh nou in een woestijn? I don't see the logic. Ik zou ook hier kunnen bouwen, dan heb ik een zandgrot. Ja! Nee. Ik ga geen zandgrot maken. Maar nu ben ik denk ik wel redelijk ver van Ronald vandaan. Blijkt dat ik gewoon echt een... Blijkt dat ik nu gewoon echt een rondje heb zitten lopen. Oh, dan is het echt zo van... Facepalm. Oh,
dat zou echt niet fijn zijn. Nee. Nee. Hé, hey, een jungle. Interessant. Holy shit! Oh, wacht, nee, laat maar. Ik dacht echt dat het gewoon een klein jungle was. Dat dacht ik echt, maar nee. Dat is natuurlijk weer niet zo, hè? Nee. We gaan iemand even pesten. Ja, dat doen we even, hè? Want het volgende blijft gewoon... We gaan een basis bouwen. Geen huis, maar een basis. En waar zouden we best een basis kunnen bouwen? Cool. Jungle. Een Lady Dane. Level 24. Ladybar hier. Dat is in principe ook wel grappig. En dan zagen jullie allemaal van... Nee, die zijn niet grappig. En ik kreeg ook opeens heel veel reacties van... Vang een Staraptor. Maar dat wil ik best wel doen. Maar Staraptor zit niet in de game. Dus ja. Mijn mensen. Ja, ja, hallo. Mijn mensen. Ik maak er een eind aan deze aflevering. Geef het groene duimpje. Abonneer eventjes. Laat natuurlijk een reacties achter wat ik moet doen. Moet ik nou een basis gaan bouwen? In de jungle, in de swamp. Moet ik bij Ronald gaan wonen? Gewoon wat, wie de meeste stemmen krijgt qua idee. Dat ga ik gewoon doen. Dus ja. Mensen. Bedankt voor het kijken. En wow. Later.